Goedemorgen, het is vrijdag, dus tijd voor een nieuwe weekvlog. Nou, niet altijd begin ik die op vrijdag, soms ook op zaterdag, maar het is mijn vakantie. Dus als jullie dit zien, is het alweer 2 weken later volgens mij. Maar het is dit weekend, is het oud en nieuw. Oh, nu is het druk aan het spelen. Vanavond komt eerst nog de familie van mijn vaders kant. Daar vieren we eigenlijk al jaren geen kerst meer mee. En niet omdat we het niet gezellig vinden, maar meer omdat we... Eigenlijk, nou ja, zowel mijn broertje als ik hebben dan zeg maar ook de kerst bij de aanhang natuurlijk. Dus bij mijn schoonouders en bij mijn broertje schoonouders. En mijn nichtje ook. Dus vandaar dat het er eigenlijk nooit van komt. Maar dat vonden we wel heel jammer. Dus we gaan vanmiddag een soort verlaten kerstbol doen. Ze komen bij ons, alleen helaas moet Sven onverwachts werken. En waarschijnlijk morgen ook. Dus daar baal ik flink van. Maar goed, het is wat het is. Dus ik moet even een beetje gaan kijken. Want ik moet dus nu wel het huis een beetje aan kant maken en dat soort dingen. En dus nog die hapjes. Ik hoef niet zo heel veel te doen omdat het bij ons thuis is. Dus ik verzorg vooral de ruimte, zeg maar. En ik zou bruschetta maken. Ik doe een beetje Italiaanse hapjes. Maar ik voel me ook niet helemaal top. Maar ik weet niet of het spierpijn is of van die grieppijn. Don't know. Ik heb woensdag, het is nu vrijdag, ik heb woensdag zo'n HIIT workout gedaan. Zo'n high intensity interval training. Ik dacht, leuk, gaan we dat laatste een keer doen. Maar ik heb op zich best wel spierpijn, dus ik denk wel dat het daaraan ligt. Maar ook een beetje, nou ja, je hoort een beetje een soort verkoud. Maar Niels op zich in opperbeste stemming al dagen. Dat is echt heel fijn. Je ziet gewoon dat hij eindelijk zich goed voelt, zeg maar. Hij was de hele tijd aan het kwakkelen en nu lijkt het eindelijk... Het tij gekeerd en hij is echt, ik zit nu naar hem te kijken, maar hij is echt super blij en gezellig en lachen en doen en grapjes uithalen en aan mijn hand wandelen en nou, het is echt hartstikke leuk. Verder dit weekend, morgen is dus oudjaarsdag. Overdag gaan we niet heel spannend doen, gewoon een beetje boodschappen doen en dat soort dingen. En 's avonds komen mijn beste vriendinnetje en haar vriend, dus dat is super gezellig, heel veel zin in. Gewoon lekker eten en hapjes en spelletjes en gewoon gezellig. Ook heel fijn, want dan kan Niels gewoon lekker bij ons in zijn eigen bedje slapen. Dat is ook gewoon ook fijn. Oh, hij haalt nu alles uit zijn kast. Heel fijn. Dus dat en nieuwjaarsdag doen we niet zoveel. Dus ja. Ik ga maar eens even de rest van mijn make-up doen, want ik was nog bezig. En ik was nog aan het ontbijten, maar... Ja, Niels had even met liefst en aandacht nodig. En nu even jullie. Dus de dag kan beginnen. Oké, ik probeer nu foto's te gaan maken met mijn camera. Maar hij doet niks meer. Batterijen zijn niet leeg. Maar kijk, de lens komt er niet meer uit. Help. Ik wilde nog wel zo'n mooie oogschaduw gaan vastleggen. Maar dan moet ik dat maar met deze camera doen. Oh nee, hoe dan? Nou, ik ga nog een keer... Nee, hoe dan? Oh, hoe? Voorzichtig. Oh, dat is een heel goed idee, dit. Kijk, hij komt er niet meer uit, Niels. De rem zit gewoon vast. Doe het gewoon niet, hè? Nee. Ja, druk jij eens ergens op. Hoe dan? Ik probeer hem nu uit te krijgen. Ik heb hem er ook al extra ingeduwd. Oké, ik ga eerst nog een keer de batterijen opladen voor zekerheid. Niels de outfit van vandaag. Heel leuk vestje van de Hennis. En dit fantastische broekje. Had hij ze helemaal geobsedeerd in mijn oogschaduw. Dit fantastische broekje. Het was een batterij leeg. Maar goed, dit broekje dus. Met iglootjes en Eskimo's erop. Tegenwoordig moet je ze geloof ik anders doen. En dus dit vestje, dat heeft hij cadeau gekregen. Voor kan laten zien. Oh, of niet? Nee, dit is. Oh, met een V-halsje en knoopjes. Ja, goed zo. Ga maar even model staan. Even zo. Hoep. Ja, zie je. Heel goed. Woehoe. Zo, hè? Oh, ja. Heel goed. Superleuk. Oeh, mijn site wordt aangepast. Kijk hoe mooi. Wordt helemaal vernieuwd. Ja, mijn schoonvader maakt dit. Fantastisch. Ik ben helemaal blij mee. Ik moet nog een paar dingetjes aangepast. Oh. Nog een paar dingetjes aan worden gepast. Zoals de foto. En ik moet hier nog een tekstje schrijven. En dit moet nog iets anders. Maar ik ben echt heel blij met Niels. Wat is er? Zo, ik heb net een shoplog opgenomen. Want Niels is in de wagen in slaap gevallen. En slaapt nog steeds.
Dat doet hij normaal nooit. En ik ben een beetje in twijfel of ik zijn jas en zo moet uittrekken. Want hij ligt gewoon heel diep te slapen. Maar ik ben bang dat hij dan wakker wordt op een net niet voor hem niet fijne manier. Op zich is zijn slaapkamer vrij cool. Dus ik weet het niet zo goed. Maar de shoplog is spontaan gewoon opgenomen. Pure winst. Ik ben bruschetta aan het maken. Dat zit hier, er zit de topping in en hier brood. Lekker, lekker. En deze heeft onderop gelegen. Maar goed, dan moet straks nog onder het rooster. En niet alles is voor de bruschetta, want we hebben ook kaasjes bijvoorbeeld. Hier is mijn slagveld. Kaasjes. Oh, vette hapjes, heel lekker. Wijn. En nu ben ik nog even het laatste ding aan het opruimen. Hier is de was opgevouwen. En dan komen zo, komt het bezoek. Oh, en mijn nieuwe site, hoor. Ik ben er zo blij mee. Kijk nou. Hij is nu weer net weer wat aangepast. Oeh, mooi hè. Oh, ik ben er echt super blij mee. Kijk. Oh, fantastisch. Goed, aan de slag. En ik vergeet helemaal te zeggen, ik ben al aangekleed nu. Ik was altijd een beetje in mijn sweater en zo. Maar nu heb ik een jurkje aan. Een jurkje van Stradivarius volgens mij. Gewoon een groen jurkje. Niet zo spannend, ik moet alleen nog mijn haar doen zo. Maar dat doe ik als ik uitgekokkereld ben. Want anders komen mijn haren misschien in. Dat is niet zo fijn. Oh, dat moet ik nog even naslakken. Mam. Ja, wel vijf. Oh jee. Hij zit zo lekker. Goedemorgen, het is vandaag zaterdag en ik heb gisteravond helemaal niet meer gefilmd. Het was heel gezellig, alleen aan het einde van de avond voelde ik me echt heel slecht. Ik had echt, ik liep echt de klappertanden en ik weet het allemaal niet. Heb ik al 100 lagen aangedaan in bed en deze badjas en sokken en ik weet het allemaal niet. Toen werd ik 's nachts zwetend wakker, toen heb ik het allemaal weer uitgedaan. En eigenlijk voel ik me wel oké. Maar nou weet ik het dus niet zo goed. Want ik wilde eigenlijk gaan sporten, zoals elke zaterdag. En we hadden ook gewoon leuk bedacht, zeg maar, met z'n allen te gaan naar de Zumba. Met het vaste clubje, zeg maar. En ja, volgens mij voel ik me wel oké. Maar het is natuurlijk een beetje tricky, want ik ben net wakker. Dus ik weet het nog niet zo goed. Ik ga het nog even aankijken. Niels is ook al wakker. Die zit een broodje hummus weg te werken. Dat vindt hij schijnbaar lekker. Verder moet Sven nog deels werken vandaag. Het is oudjaarsdag. Vanavond komen vrienden van ons. Moeten we nog even eten en zo boodschappen voor kopen. Een vriendinnetje van mij komt nog eventjes langs. Nou ja, mijn ouders staan dus stand-by als ik dus niet in staat ben. Het slepen met Niels. Maar ja, ik weet het. Maar ik weet het dus niet zo goed. Ik heb wel een beetje keelpijn, maar dat kan ook gewoon droogkeel zijn. I just don't know. Kijk, een mooie bos bloemen. Ik ben weer een beetje opgelapt. Ik ben wel naar de Zumba gegaan uiteindelijk. Ik heb gewoon een beetje rustig aangedaan. Ik dacht misschien zweet je het eruit of zo, ik weet niet. Ik weet nog steeds niet waar ik naar last heb, behalve dat ik me gewoon niet helemaal lekker voel. Gewoon pijn aan mijn lijf heb. En ik heb ook een beetje rare pijn aan mijn gehemelte, maar I don't know. Maar Zumba ging op zich wel aardig. Daarna heb ik wel echt onder een soort kokend hete douche gestaan. En daarna nog Netflix in bed gekeken. Niels was even naar mijn ouders gegaan, omdat Sven ook moest werken. Hij zoekt iets wat op zijn hoofd schijnt te liggen. Sven is net terug van het boodschappen doen. Ik word ondertussen even gebeld. Dus ik weet niet meer precies waar ik in mijn verhaal gebleven was. Maar het gaat in ieder geval iets beter. Ik voel me nog niet echt top, maar we gaan ervoor. Ik heb hem wel opgemaakt en gedaan. Dus nee, de banaan is op. Niels wil nog meer banaan. Vergassend. Bananenmonster ben je. Net rond
ronde 1 van 30 seconds gehad en we waren niet zo goed. Want vrouwen zijn blijkbaar wat minder goed in het omschrijven van dingen. We waren een beetje langzaam. Het is zeg maar, ja, iemand die... Nee, die zegt gewoon, het is niet die, het is niet die, het is... Oh, dus we moeten daarvan leren, dus we gaan nu een rematch doen. Happy New Year! Goedemorgen. Ik heb gisteren eigenlijk helemaal niet meer gefilmd. Het was heel gezellig. Ik zit nu onder de stroop. Het was heel gezellig met onze vrienden en heel veel gelachen. 30 seconds gespeeld, zoals je hebt gezien. En om 12 uur even naar buiten met champagne. Alleen ik voel me nog steeds niet top. Ik weet niet wat ik heb. Ik zie er ook niet uit. Hopen dat ik mezelf beter voel. Niet de meest ideale manier om het nieuwjaar te gaan. Ik weet niet, ik heb vannacht had ik weer koorts. Ik weet niet, verkouden. I don't know. Hoewel Niels voor de gelegenheid nog even zijn kersttrui aantrekt. Happy ho ho. Jullie nog past, zeg ik op het eten. Het is nog kerstvakantie. Ja. Camera, hè. En de kerstboom is weer weg. Het huis is schoon, alles aan kant opgeruimd en gedaan. Niels zit echt te slapen, we hebben net even geluncht. En nu ga ik gewoon Netflix kijken. Ik voel me nog steeds niet top, ik heb me wel opgemaakt. Soms knap je daarvan op, maar nee, ik voel me niet lekker. Dus ik ga nu gewoon lekker op de bank zitten. Niks. Even nu Niels' nieuwste schoentjes laten zien. Deze. Super stoer. Want hij heeft normaal deze. Ja. En die zijn zeg maar heel soepel en zo voor ook het lopen. Maar als hij gewoon alleen maar in de kinderwagen zit en er niet uitkomt, dan is dit best wel fris. Dus dan vonden we dit wel lekker. Dan kan hij gewoon, dan heeft hij gewoon wat warmere voetjes, zeg maar. En zijn natuurlijk super stoer. Ik ben even mijn kast aan het opruimen. Dit al heb ik nu gedaan. Helemaal uitgezocht en dingen weggegooid. Of tenminste in zo'n zak voor het goede doel. En jurkjes, dat is, ja, daar zit een systeem in. Alleen ik moet het weer eventjes, nu zit het er even niet in. Het zat erin. Maar als ik er nu zo naar kijk, denk ik, nou, het moet even weer veranderd worden. En dan moet ik de andere kant nog doen. Maar daar heb ik nu even de kracht niet voor. Oh, Niels, ik ben net uit de kamer gelopen. Dan wordt Niels net een beetje emotioneel van. Maar goed, nee, daar heb ik nu de kracht niet voor. Hop, deurtje dicht. Maar nee, dat ga ik nu niet doen. Maar ik ben al blij dat ik deel 1 heb gehad. En die andere kast is veel minder werk. Want dat zijn, er zitten mijn sportspullen in. En mijn broeken en colbertjes. En wat vesten en zo. Dat is niet de hele spannende kant. Daar ligt verder gewoon beddengoed en zo in. Dus, hoppatee. Niels zit nog even verantwoord koekje te eten. En dat was het al denk ik voor vandaag, want we beleven verder helemaal niks. En we zitten gewoon een beetje rond het huis. We zijn eventjes naar buiten geweest, maar het is heel koud en regenachtig. Dus we zijn gewoon lekker hier een beetje aan het lummelen. En ja, ik ga ook gewoon zo lekker mijn make-up afhalen en me weer... Mijn vrij fijne bacil voelen. En dan was het alweer voor de weekendvlog van deze week. Ik ben heel veel vergeten te filmen. Dat is één ding wat zeker is. Want ik ben heel oud en nieuw zo ongeveer vergeten te filmen. Het is wat het is. Ik hoop dat jullie toch weer een leuke vlog vonden. En ik zie jullie gewoon heel graag heel snel weer. Bedankt voor het kijken. Doeg!